over het opnemen van een concreet bedrag. De Partij van de Arbeid heeft ervoor gekozen het doel hiervoor op te stellen. En dat betekent dat we tijd hebben geboden. Tijd om met dat bedrag te komen. Mark Rutte heeft namens de VVD en de formerende partijen het vertrouwen geboden dat er in de begroting 2018 een substantieel bedrag wordt opgenomen voor de verbetering van de lerarensalarissen in het basisonderwijs. Wat betekent dat in gewoon Nederlands? Betekent dat die salarissen omhoog gaan. Daarnaast heb ik gepraat met een aantal van de partijen die daar ook aan tafel zitten. En dat heeft mij erin gesterkt dat het ook een substantieel bedrag zal zijn. En uiteindelijk is dat wat telt. Een verbetering in 2018 van de salarissen van leerkrachten.